RTV NOF. Zomerradio. Jaap, die stond op dit moment bij een prachtig mooi schilderij. Jaap, als eerste, vertel u eens even wat toosje op het schilderij. Ja, wat ik hier zag, het is een blauwe achtergrond. En witte vegen en dus oranje. Dat ben de zwaan, dat duidelijk te zien. En door de kant wie het nog van een grutpaad wit en maar blauw. Maar hoe gaat het werk als je schildert het boukje? Nou, maar dit schilderij, dat heb ik al een hele tijd in Hollen. Want zwanen die binnen wel bij ons in de omgeving. En dan wil ik ze sierlijk mooi en krachtig. En dat vormt dan een idee. Dan verzamel ik wat plaatsjes. En dan wil ik dan wel zien laten dat het een zwaan is. Maar het mooie, het hoeft net al je te klappen. En de ondergrond, ik ben maar een ondergrond. Mooi een beetje structuur. Dat is bij mij dus tegellijm. Mooi acrylverf. En dan doe ik eerst zonder kleur, want dan weet ik nog net welke achtergrond was. En in dit geval wil ik het blauw hebben, want het is ik simmer. Blauwe loften. En wit maakt het altijd wel een beetje hemels of zo. Dus vandaar dat ik, dit is ontstaan van dit schilderij. En hoe lang bist je al aan het schilderen in Boukje? Hoe is het begonnen? Krap aan het 10 jaar ben ik begonnen met lessen in Dokkum. Met Tanja van der Woude. En ik vond het na de eerste les geweldig. Ik dacht, waarom heb ik dit niet eerder gedaan? Nou ja, toen ging het voort. En toen zie ik daar iedere keer mijn werkcursus. En ze nam een workshop bij Doet Boersma. En ik was dus steeds beter en zekerder en dwammeer. En toen zei Ali, de ambassadeur van vakwerk, die zei van... je kunt ook wel meedoen aan vakwerk. En Tanja zei dat ik. En toen zit ik nog te twijfelen. Maar toen heb ik een cursus genomen. Henk die zei, dan wil ik wel met je mee. En zij is het begonnen. 2 jaar verliezen heb ik 2 mannen er zitten. En toen vond ik het eerst wel genoeg. Maar toen werd ik al wennig. Dus een jaar later heb ik het weddingen. En nu ben ik er haast net meer bij te branden. Nee, doe schilders alle dagen. Hoe gaat dat? Nee, we zitten de zandje per week. Dus woensdag te middag is van 1 tot 5. En vrijdag van 1 tot 8. En s'nachts van 11 tot 5. En wat voor onderwerpen haast dan altijd? Wat ben je favoriete onderwerp? Nou, mijn inspiratie krijg ik van mensen en van de natuur. Dus het is vaak beesten. En ik denk al schilder in de wei dat ik dus van vogels wel hoor of zo. En dus het wordt de ene keer een isvogeltje en de andere keer zwaan en de andere keer een meeuw in de loft. Dat helpt mij denk ik een stukje vrijheid of zo. Ja, ik zei even naar die hoorn, doe haast net een kwast. Wat hast je nou in hoorn? Want ik kom me net bekend voor wat het is. Dit is een paletmes. Okay. En dat is dus ik mijn schilderen, maar in principe is dus overal maar schilderen. Maar een bankpas kan schilderen, maar een doek is schilderen. Dus, maar hier viel ik me vrij bij. Maar de kwast komt er altijd even bij. Dus ik ben net helemaal zonder kwast. En hoe lang dorst gemiddeld over een schilderij? Nou, dat hangt er vanaf. Soms ben ik dan wel het helemaal goed. En dan denk ik dan weet ik het, maak er even afstand van nemen. Dan denk ik, wat ben ik er blij mee. Dat maakt het me happy. En dat kan wel in een dag ontstaan dan. Maar soms denk ik, het is net helemaal goed. Dan door het een paar weken, dan doe ik er iets op. Maar dan wordt het even, mijn tevredenheid is daarna wel weer even goed. Ja, je moet soms even de afstand van nemen. Even de boel lezen, even droog laten en daarna weer verder. Ja. En dat is het mooiste van vakwerk. Dus ik laat het in het pand staan. Dan ben ik er van waai. Dan twijfel ik wel van, wordt het nou mooi of net mooi, of goed of net goed. Maar dan hoef ik net iedere keer naar boven te rennen. Want als ik het boven neem in het atelier doe, dan ren ik in en uit van... klopt het dat wel, of is dat wel goed? En dan laat ik het los en dan kom ik weer. En dan vind ik het nog heel verrassend dat ik weer waarom kom. Ja. Nee, vakwerk Dokkum is een goede leerskwal. Ken ik onder het resultaat ontnoten al zien. Ik zou zeggen, lekker verder nog. 104 woorden hebben we nog uitstoring. De beelden die werden al wel sketten. Dus de mensen kennen het zien. En dank wel voor het interview, Boukje Wester. Ja, ik bedankt. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.